Energy vibration Lezing voor de Steenbok Sun Moon Rising. Het is de 11th week en het is een week van duality. Dus wees voorzichtig wat gebeurt in deze week. Het is een week van transformation en een week waar als dat was de situatie nou vrede komt naar de situatie. Oké? Dus het is een zeer positieve week in dat zin. De week begint van 18 tot en met 12 en in deze week je krijgt positieve situatie, de eind naar moeilijkheden en een nieuwe start voor jullie. Dus het is een positieve week. Jullie krijgen de energie van een situatie waar sommige van jullie hebben een heel lange tijd meegemaakt met die energies van misschien een vorige werkgever en dat soort van ding. En ik ken dat sommige van jullie hebben een situatie wat je hebt mee te maken met een ram, een leier of een boodschapperpersoon. De situatie is nu tot een eind gekomen. De waarheid is uitgekomen en daar is de sens van balance komt binnen. Dus als je hebt een rechtszaak met werkgever en dat soort van dingen, het komt best wel goed. Heel veel informatie komt naar jou naartoe in de beginning van de week en dit is informatie dat komt op dinsdag. Krijg je een message van een nieuw werkgever en zo. En dat is goed. En je gaat even een goed planning in gaan zetten. Dan woensdag hebben die energie van de 7 van staven. De 7 van staven, je zit jezelf te beschermen tegen mensen en situatie rond jou. Daar komt een nieuwe start met die informatie. Wat je gaat even krijgen, je gaat jezelf even beschermd. Donderdag krijg je de energie van de 10 van Pentacles en dit is zeer positief. Oké, dus donderdag is een zeer positief dag voor jullie. Vrijdag ook, omdat je krijgt een nieuwe start in een organisatie. En dit is nieuwe start wordt best wel goed, omdat het levert je op wat financial help. Weekend positief, je hebt de energie van een organisatie en de Raad van Fortune, which is een zeer positieve energie, want wat hier gebeurt is best wel goed. We gaan even kijken, de beginning van de week, heel veel informatie komt naar jou naartoe en deze informatie gaat je een nieuwe start geven. Je gaat hier even plannen voor deze situatie die komt naar jou naartoe en deze situatie gaat even geld voor jou opleveren. Als we gaan even verder op dinsdag, krijg je informatie en je gaat jezelf beschermen hiertegen. En ik breng je op een nieuwe start in je leven. Maar in de middel van de week luister naar je intuïtie. Het is over de intuïtie. Je moet naar je intuïtie luisteren over in de week. Omdat daar komt informatie van de organisatie. En je gaat jezelf even beschermd hiervan. Vanwege dat er zijn mensen die zitten gewoon op een low energy vibration om te werken. En je gaat jezelf gewoon beschermen tegen deze situatie. De laatste avond van de week, especially voor jullie mensen over de leeftijd van 40, geld komt binnen. En deze geld of situatie is informatie dat komt van familie. Je wenst en je droom gaat best wel uitkomen. Dus donderdag, zaterdag en zondag is een zeer positief dag, omdat wat gebeurt hier is dat van vrijdag tot en met zondag is zeer goed. Een nieuwe start met de organisatie en de Raad van Fortune komt in en de Raad van Fortune brengt je gewoon zeer positief geluk in je leven. De Raad van Fortune met de 10 van Pentacles is hier eind van de week. En wat dat doet voor jou is dat sommige van jullie krijgen help van je familie, maar sommige van jullie krijgen onverwachte geld dat komt binnen. De nummer voor jullie is nummer 22 in deze week. Deze week is een week van de eind komt op bepaalde situaties,
bepaalde situatie dat is gespeeld in je leven voor een heel lange tijd, daar komt eindelijk een eind hier op. En dit is best wel positief, omdat je winst en je droom gaat in vervulling komen vanwege doordat is zoiets als een organisatie of iemand dat is een ram leien of boodschappen mensen zit je te blokkeren voor een tijdje. En nu komt een oplossing. Oké, en de oplossing is zoiets als een eind naar deze situatie. Dit situatie dat is gespeeld en dit soort van dingen is oneerlijk en dat soort van dingen. En nu ze bring gewoon een balance in your world. Dit is zeer positief vanwege doordat heel veel mensen hebben door een tijdje gelopen waar bepaalde aspect van je leven, in je career en dat soort van dingen worden geblokkeerd door een soort van energie en door mensen die wil niet dat jij goed uitkomt in je leven en dat soort van dingen en je wordt geblokkeerd. En nu is zoiets als de universe en bepaalde dingen is gewoon alle de puzzels zijn in elkaar nou gezeten en iedereen kan een veel breder uitzicht van wat is gebeurd. En nu komt bepaalde dingen in plaats. Alle de kleine stukjes, alle de dingen, alles wat is gebeurd, nou valt in plaats en iedereen ziet een situatie voor wat het is. En de uitkomst is dat jullie krijgen echt een beloning hiervan. En deze beloning is best wel goed, omdat jullie zien dat daar is die energie van echt justice dat komt in voor jullie. Dus het is en het wordt een best wel positieve week. Het is een week waar heel veel dingen eind in je leven en nou positieve dingen komt. Het is een week van vrede. Geniet van deze vrede, omdat heel veel van jullie hebben deze vrede heel lange tijd opgezocht. Dit komt binnen vanwege dat sommige van jullie hebben een situatie wat je hebt gespeeld met ik ken een zakelijke partner of het kan je had een relatie met iemand en het ging niet zo goed en de mensen proberen je leven to the ground te brengen en dat soort van dingen. En eindelijk is daar vrede binnengekomen vanwege door dat mensen zien wat mensen proberen om te doen. En nu krijg je zeer positieve energies in je leven. Raad van fortune brengt je succes, maar dit is ook vrede na een moeilijke tijd wat jullie had gehad achter de rug. En dit is best wel goed. Dames en heren, niet vergeten, ga even terug luisteren naar de maandelijke lezing, omdat daar zijn veel meer informatie voor jullie. Je nummer in deze week is nummer 22. Het is best wel een positief nummer. Het is de week van duality. Dus niet vergeten om even te zeggen bedankt als de situatie komt tot een eind en wordt opgelost. Namaste, tot de volgende keer.